Welkom in de magische wereld van creativiteit en knuffels. Met deze toytopper versier je jouw eenhoorn met de tofste creaties gemaakt met een echte airbrush. Oh, dit is zo'n unicorn en dan kan je daar allemaal tattoos op maken. Oh, hij is zo cute. Wow. Oh, dat is leuk. Ja. Wow. Oh, allemaal kleurtjes stiften. Deze speciale ontwerpen variëren van sterren tot hartjes en nog veel meer, zodat je altijd iets vindt dat perfect bij jouw stijl past. Pak dan één van de 5 speciale stiften, stop deze in de airbrushpen en begin met het versieren van jouw vriendje. De kleuren vloeien moeiteloos uit de pen, waardoor je de meest verbluffende ontwerpen kunt maken. Wow, dat is mooi. Als je niet verder kan, dan kan het niet verder. Deze kleur is echt mooi. Kijk. Oh, dat is heel mooi weer. Ben je klaar? Dan kun je gewoon opnieuw beginnen. Spoel jouw vriendje makkelijk af door hem onder de kraan te houden. Dat is zo leuk. Deze toytopper breng je jouw creativiteit naar het volgende niveau en heb je uren speelplezier. Doei! Doei! Abonneer je op ons YouTube-kanaal en ontdek alles over het nieuwste en meest populaire speelgoed. Kom langs in een van de winkels of ga naar intertoys.nl voor nog meer speelgoed en games.